Welkom allemaal. We gaan het deze keer hebben over de isomerie. Nou, je ziet, ik heb hierboven geschreven stereo-isomerie. Nou, alle vormen van isomerie, die kan je eigenlijk onderverdelen in structuur-isomerie en in stereo-isomerie. Nou, laten we eerst even hebben over die structuur-isomerie, want daar heb ik al een filmpje van gemaakt voor de HAVO. En wat was het ook alweer, die structuur-isomerie? Nou, isomeren zijn stoffen die dezelfde molecuulformule hebben, dus C2H6O, maar een verschillende structuurformule. Moet je maar eens even kijken, die heb ik hier getekend. Van deze molecuulformule kan je twee verschillende structuurformules tekenen. Dus hier zijn echt totaal verschillend. Hier heb je het oogje aan het uiteinde zitten en het oogje zit hier in het midden. Ze hebben allebei deze molecuulformule, maar een verschillende structuurformule. Dit zijn dus isomeren van elkaar. Die hebben ook dus eigenlijk hele andere stofeigenschappen, want het zijn echt verschillende stoffen, maar ze hebben wel dezelfde molecuulformule. Dat zijn structuurisomeren. Je ziet, de volgorde van de atomen is verschillend. Wat zijn dan stereoisomeren? Nou, bij stereoisomerie is eigenlijk de volgorde van de atomen hetzelfde, alleen de ruimtelijke rangschikking. Hoe zijn ze in de ruimte geplaatst? Dat is verschillend. Nou, dat klinkt ingewikkeld en dat ga ik proberen in de komende lesjes uit te leggen voor jullie. In ieder geval kan je de stereoisomerie kan je verdelen in twee vormen. De cis-trans-isomerie en de spiegelbeeld-isomerie, ook wel optische isomerie genoemd. Dus dit schemaatje, probeer dat een beetje te onthouden, dat je altijd weet waar je mee bezig bent. Dus als we het over cis-trans-isomerie hebben, dan hebben we het eigenlijk over stereo-isomerie. Als eerste wil ik met jullie in dit filmpje de cis-trans-isomerie gaan behandelen. Nou, dan moeten we even kijken naar dit molecuul. Je ziet, dit is 1,2-dichloorethaan. Twee koolstofatoomrijtjes ethaan, hè. 1,2-dichloorethaan. En je staat hieronder, er zijn veel conformaties mogelijk. Wat bedoel ik daarmee? Conformaties is eigenlijk het volgende. Dat kan ik aan de hand hiervan heel mooi laten zien. Kijk, ik heb hier dat 1,2-dichloorethaan. En nou is deze enkele binding, en dat geldt voor elke enkele binding, die is vrij draaibaar. Wat bedoel ik ermee? Moet maar eens even kijken. Ik zet hem op play. En wat gebeurt er? Je ziet, deze binding kan draaien, waardoor deze hele groep eromheen kan draaien. Dit zijn allemaal verschillende conformaties van hetzelfde molecuul. Dit is een conformatie, dit is een conformatie, dit is een conformatie. Je ziet, die moleculen nemen steeds een andere vorm aan. Dit zijn geen isomeren van elkaar. Dat gebeurt altijd als moleculen met elkaar botsen sowieso. Dan krijg je door die vrije draaibaarheid, om die CC-binding, krijg je elke keer een andere conformatie. Dat zijn dus verschillende conformaties van hetzelfde molecuul. Oké. Als we nou dubbele bindingen hebben, dan krijgen we iets heel anders. Want een dubbele binding is star. Die kan niet bewegen. En wat je dan krijgt, is als je 1,2-dichloorethene hebt, dan kan het zo zijn dat je oftewel de twee chlooratomen aan dezelfde kant hebt, en die twee H-atomen heb je ook natuurlijk aan dezelfde kant, en dat je hier het chlooratoom en dat chlooratoom aan verschillende kanten hebt. Nou, dit zijn wel twee echt verschillende moleculen. Want kijk maar eens even naar die kooppunt. Het kooppunt van deze vorm is 60,3 graden Celsius, en het kooppunt van deze vorm is 47,5 graden Celsius. Nou, je ziet, dat is echt een flink verschil. Dus dit, door die andere manier waarop ik het getekend heb, zijn het gewoon ook andere moleculen geworden. Dat komt dus door die starre binding hier. Nou, daar heb ik ook wel eventjes iets van voor jullie. Kijk eens eventjes hier. Dan zie je dat hier in dit geval, dat dit niet draaibaar is. Dus door die starre binding heb je hier aan deze kant twee chloratomen en hier heb je aan verschillende kanten de chloratomen.
Hoe noem je deze nou? Nou, deze noem ik, omdat de twee chlooratomen aan dezelfde kant zitten, noem ik dit de cis-vorm. Cis betekent aan dezelfde kant. Dus dit is cis, streepje, 1,2, dichloor, ethene. Dichloor, ethene. En hoe heet deze stof dan? Dat is dan trans. 1,2, dichloor, ethene. Het is allebei 1, 2, dichloretheen, maar je geeft met behulp van cis aan dat die twee chloratomen aan dezelfde kant zitten. En met trans geef je aan dat die twee chloratomen aan verschillende kanten zitten. Tegenover elkaar. Waarom krijg ik eigenlijk hier nu naar die chloratomen en niet naar die waterstofatomen? Dat zou natuurlijk ook kunnen. Nou, wat je altijd doet, je gaat bij zo'n dit koolstofatoom, ga je welk atoom, waar kijk ik naar? Ik kijk naar het atoom met het hoogste atoomnummer. Dus met het meeste aantal protonen in de kern. En voor het gemak om het een beetje simpel te houden, zou je ook kunnen zeggen, weet je wat, ik kijk gewoon naar het atoom met de grootste atoommassa. Nou, chloor heeft een grotere atoommassa dan waterstof. Dus ik kijk hier naar chloor. En bij dit koolstofatoom is ook dit chlooratoom heeft een hogere atoommassa natuurlijk als waterstof. Dus we kijken naar de twee chlooratomen. Dus je kijkt steeds naar de atomen die daar vastzitten aan de koolstofatoom, maar die de hoogste atoommassa heeft. Eigenlijk het atoomnummer. Hè? Goed, als we hier nou op doorgaan, dan kunnen we ook nog even kijken of we nog wat andere moleculen zien waar je cis-trans-isomerie hebt. Nou, als we eens even kijken naar 1-butene, ja, dan zie je niet meteen dat hier cis-trans-isomerie is. Hoe moet je het nou zien aan een molecuul? Nou, het eerste wat je moet ontdekken is een starre binding. Nou, de starre binding die wij geleerd hebben, dat is dat die dubbele binding, die is star. Okay. En wat moet er dan nog meer aan de hand zijn? Je moet ten eerste dus een dubbele binding hebben tussen twee koolstofatomen. En ten tweede moet je twee verschillende groepen hebben aan elk koolstofatoom. Dus onthoud het goed. Dubbele binding, dat is voorwaarde nummer 1. En voorwaarde nummer 2 is dat aan de beide koolstofatomen twee verschillende groepen moeten zitten. Nou, je ziet aan dit koolstofatoom zitten twee dezelfde groepen. Dus rond deze dubbele binding, hier, heb je al geen cis-trans. Kijk, je hebt, om deze C heb je wel twee verschillende groepen. Kijk, nou, je hebt dat H'tje. En deze hele groep zit aan dat C'tje vast. Dus aan deze C heb je wel twee verschillende groepen. Maar aan dit C'tje heb je geen, niet dezelfde groepen. Dus geen cis-trans isomerie rond 1-butene. Laten we even kijken naar 2-butene. Nou, 2-butene, het eerste waar we naar moeten kijken, vinden wij een starre binding? Ja, we vinden hier een starre binding, want het is een dubbele binding. Het tweede waar we naar moeten kijken, zit er aan elk koolstofatoom twee verschillende groepen. Nou, dit C-atoom heb je een H'tje en een CH3-groep. Dus twee verschillende groepen. Okay? En om dit C'tje heb je ook twee verschillende groepen. Een H'tje en een CH3'tje. Dus, aan de beide voorwaarden is voldaan, dubbele binding, een starre binding en twee verschillende groepen aan elk koolstofatoom. Nou, en die kunnen we als volgt tekenen. Ik schrijf de dubbele binding even op hier. En dan schrijf je de CH3-groepen. Kijk, CH3 heeft een grotere atoommassa dan waterstof. Dus daar kijk ik naar. Ik kijk hier ook naar het CH3-groep en niet naar de H-groep, want CH3 heeft een grotere atoommassa dan waterstof. De twee CH3-groepen die zitten aan dezelfde kant. Dus we zeggen hier cis-2-butene. En hier zitten de CH3-groepen aan weerszijden van de dubbele binding. En dat noem ik trans-2-butene. Zou je nou ook nog een cis-trans-isomerie hebben bij een drievoudige binding? Nee, dat heb je niet. Want kijk, als ik dat zou tekenen, ik zou bijvoorbeeld E10 tekenen. Dan weet je dat elk koolstofatoom heeft een 2 omringing. Dit is allemaal in Eén vlak zit dit en er kan hier dus helemaal geen cis-trans-isomerie plaatsvinden. We hebben dus gezien dat je een starre binding nodig hebt. En er bestaat naast de dubbele binding nog een starre binding en dat is namelijk een cycloverbinding. Moet je eens kijken, wat ik hier getekend heb is cycloalkaan. Cycloalkaan. En wat we hier zien is deze CH3-groep. Die zit boven het vlak.
En deze CO3-groep zit onder het vlak. Deze noemen wij trans-1,2-dimethylcyclobutaan. Waarom trans? Die CO3 en deze CO3 die zitten aan weerszijden van de cycloverbinding, van de ringverbinding. Hier zie je ook cyclobutaan, maar nu zit die CO3 en deze CO3 die zitten aan dezelfde kant. Dus hier heb je te maken met cis-1,2-dimethylcyclobutaan. Dus bij starre bindingen, dus let goed op, bij starre bindingen, daar kan je te maken hebben met cis-trans-isomerie, oftewel rond een dubbelbinding, oftewel bij een cycloverbinding. Let daar goed op. Hè. Ik heb dat nog eventjes hier, deze hier, bij cycloalkaan heb ik hier nog wat staan voor jullie. Kijk, hier kan je het ook heel mooi zien. Hè. Je hebt hier geen cis-trans-isomerie. Dat zie je, want hier zitten deze twee groepen aan dezelfde koolstofatoom. Maar hier hebben we cyclopropaan. Hier zie je de twee chloratomen aan dezelfde kant. Dus hier hebben we cis-1,2-dichlorocyclopropaan. Dat 1,2 hoeft in dit geval niet te zeggen, omdat 1,3 niet bestaat. En hier zie je de twee chloratomen aan weerszijden zitten. Dus trans-dichlorocyclopropaan. Nou, vandaag heb ik dus met jullie gehad over de cis-trans-isomerie. Dat is een onderdeel van de stereo-isomerie. En in de volgende filmpjes ga ik met jullie hebben over spiegelbeeld-isomerie. Nou, dat is redelijk ingewikkeld. Dus ik hoop dat jullie, als u dat filmpje gaat bekijken, dat jullie dat ook gaan begrijpen. Ik ga jullie weer zien de volgende keer.